Ik ben Kees Groeneveld. Samen met mijn vrouw hebben wij een ecologisch geitenbedrijf, melkgeitenbedrijf, daarnaast zorgboerderij. En wij melken geiten, we verkazen zelf de melk. En die kaas die verkopen wij onder andere aan streekselecties. Sinds een jaar werken wij met Gijs samen. Toevallig kwam ik in contact met hen omdat ik een Gijs-product zag. En ik had zoiets van, dat is misschien wel wat voor ons. Want hun zijn met name gericht op kleinschalige producenten die zelf hun eigen product maken. Nou, ze waren geïnteresseerd in ons product, geproefd en zo. En de samenwerking houdt eigenlijk in, het gaat van twee kanten. Hun komen met ideeën, ik kom met ideeën. Samen proberen we daar dan een product van te maken. En hun zijn met name degene die de markt voor mij openmaken. Zodat ik met mijn producten de wat grotere segmenten van de markt ook kan bedienen. Het is afgelopen jaar heel goed bevallen. We hebben aardig wat omgezet. Heel leuk contact onderling met elkaar, dat vind ik belangrijk. Ja, het groeit enorm. Ja, mensen vinden het heel lekker. En met name het product wat wij maken is gewoon niet zo bekend. Kijk, omdat wij natuurlijk maar een klein bedrijfje zijn. Er zijn vergelijkbare producten op de markt. Hè. Even voor de duidelijkheid, wij hebben dus verse geitenkaas. Maar dat zijn producten die op grotere schaal worden gemaakt, meestal fabrieksmatig. Zitten vol met bindmiddelen, conserveringsmiddelen. En dat heeft een enorme invloed op de smaak. Wij doen helemaal niets, geen toevoegingen. Het enige wat bij ons in het product gaat is een klein beetje zout. Om de smaak iets sterker te krijgen. Daarom typeer ik ons product altijd als een heel eerlijke smaak. Zuiver, zuivere smaak. Het is een licht zuur product met een hele romige smaak. Wat voor allerlei doeleinden geschikt is. Je kan er mee koken, je kan er iets met broodjes mee doen, je kan er taarten van bakken. Je kan het op een toastje doen met een glaasje wijn, heel veel mogelijkheden. Maar veel mensen kennen het dus nog niet en die hebben zoiets van, nou, wel lekker, weet je wel, dus het is heel leuk.